standaard je even mee in de verschillende soorten nulpunten die je krijgt met 3D-BAG, perceeldata en je BIM-nulpunt. En als voorbeeld gebruik ik de Onze Lieve Vrouwentoren in Amersfoort, de oorsprong van het RD-stelsel. En we gaan aan de gang met die verschillende soorten data. Dit is de perceelkaart, die kun je downloaden als IFC, BIM compatible. Vanaf een site die eigenlijk die 2D data omzet naar 3D. Die krijg je als IFC. Hetzelfde geldt voor 3D-BAG. Tegenwoordig vrij recentelijk beschikbaar gemaakt als IFC-data. Die kan dus ook in je BIM workflow. Als ik die data bekijk, dan bekijk je hier eerst die IFC-data met BIM Vision. En dan kan ik duidelijk herkennen waar een kadaster nulpunt zit. Dus dat is je geo nulpunt. Dat geo nulpunt, dat zit ook in de IFC-data van 3D-BAG. Het laat zich alleen niet zo makkelijk herkennen in BIM Vision. Op een of andere manier zit die waarde van IFC Map Conversion daar niet in. Die is niet te achterhalen. Tenminste, ik kan hem niet vinden. Als iemand hem kan vinden, dan zou dat heel mooi zijn. Maar hij zit er wel degelijk in. Wat de translatie moet zijn om die 3D-BAG te gebruiken. Want als je die IFC's opent in Blender, als IFC 4, IFC 4 kent de IFC Map Conversion, dan zie je hier eerst het roosje, ik weet niet hoe zo'n ding heet. Ik zal hem even wat groter maken hier. 5 keer groter, dan is hij wat duidelijker zichtbaar. Dus dit is mijn noordgerichte perceel. En hier onder georeferencing staat de EPSG-code, de XI-waarde. Nou, die is dus belangrijk. Wil je alles kunnen herleiden en op elkaar leggen. Hetzelfde laat ik even zien voor 3D-BAG. Altijd even zoeken, daar zit hij. Met dat oogje kun je hem laten zien wat noorden is. En wat de grid is. Je krijgt een mooie indicatie waar dat nulpunt ligt. Die zoek ik ook even op. En al die verschillende waarden is natuurlijk goed om even te noteren. Want je hebt naast je normale BIM nulpunt dan te maken met een perceel nulpunt. Geo nulpunt van je perceel. We doen alles in millimeters. Of in meters met 3 decimalen. In millimeter zijn het altijd 9 getallen. Dus je ziet daar 0, 6, 2, 5. Nou, ik vind zelf die 5 een beetje onzin. Daar maak ik 9, 0 van. Nou, die waarden die moet je opslaan. Want dat zijn verschillende translaties die van belang zijn. Nou, zoals ik zei, gebruik ik een model vanuit van Onze Lieve Vrouwkerk. Iemand heeft dat een keer gemodelleerd. Hartstikke leuk modelletje. Als je in SketchUp kijkt, dan zou die ook geo-refereerd zijn, geolocated. Nou, gaan we eens even kijken. Trimble en SketchUp, dat is hetzelfde bedrijf. Dus ik heb hem vanuit SketchUp, importeer ik hem als Trimble. Dat kan natuurlijk ook een ander pakket zijn. Het hoeft geen SketchUp gaan, maar het gaat om het principe. Hier zie je die geolocation waarde van een SketchUp bestand. Er zit nog een hele vreemde waarde bij. Het zou ergens iets heel mafland. In ieder geval geen Nederland. Nederland staat er wel onder. Maar hier zie je die lat-lon-waarde en de elevation. Ja, dat geeft dus een indicatie, maar ik zou er niet van gaan bouwen. Dus we werken in Nederland met gelukkig in een RD-stelsel met XI, waar we mee kunnen rekenen en wat plat is voor CAD en BIM. Dus dat gaan we nu doen. Ik sla deze op in een Trimble, als een Trimble project. Dat komt dus ook in de cloud terecht. Nogmaals, dit is een voorbeeld. Er zijn meerdere wegen en meerdere producten die hetzelfde doen. Het gaat even om het principe van het doorvoeren van coördinaten in dit geval.
Nou, ik ben nu een tekst aan het typen onder mijn fotootje, onder mijn demo. Als ik daarmee klaar ben, dan druk ik op Save hier. Oh, daar komt het, Amersfoort. Save hier. Dan heb ik hem opgeslagen in de cloud in Trimble. Is het een model. Dus nou, open ik dat model. Trimble Connect en ACC, Autodesk Construction Cloud. En er zijn er nog meerdere. Het komt erop neer dat we via de cloud aan projecten werken. En ja, daar is coördinatie van onderliggende geodata van belang. Hier zie je dat BIM-model in Trimble Connect. En dan is dit het absolute nulpunt van Nederland, het puntje hier. En dat moet dus in mijn BIM, in dit geval voor mijn voorbeeld, wil ik dat 000 laten zijn. En je ziet daar dat de BIM-modelleur dat niet heeft gebruikt als 000 punt. Dus daar voer ik een kleine correctie op. Dat moet 4214 zijn. Moet positief zijn om het te corrigeren. De i-waarde moet negatief zijn. Of zeg ik het nou verkeerd? Ja, negatief. Dan heb ik dat gedaan. Dan ligt hij dus op met een translatie van het absolute RD-waarde 1550000 46500 en een heleboel nullen. Dat is de oorsprong van RD. Dan ga ik daar de perceeldata en de 3D-BAG bij zetten. En ik heb eerder genoteerd wat die waarden zijn. Dat zijn deze verschuivingen. Die zagen we terug in die IFC-data als IFC Map Conversion. Die waarden voor 3D-BAG. En de andere waarden voor dat perceel. Dan hebben al die drie modellen dus een andere translatiewaarde, maar samen komen ze precies op de goede plek uit in RD. Hier nogmaals dat perceelwaarde kun je controleren in Trimble met een XI-waarde. En nou heb ik voor dit voorbeeld de hoogte van mijn BIM-model geprobeerd uit te lijnen met 3D-BAG. Dat is een benadering. Ik denk dat die hoogte officieel is vastgesteld in die EPS-code 7415. 7415 is de samenstelling tussen 29882 en de NAP-waarde. Dus de XI is hetzelfde, alleen voor 7415 komt daar nog een value bij voor hoogte. Maar wat je dus ziet is dat die toren eigenlijk gewoon te laag gemodelleerd is. Dat was wel het grappige. Nou, ik kan me voorstellen dat dit best snel ging. Ik hoop dat de hoofdboodschap duidelijk is. We hebben 3 verschillende translaties. Je hebt de 3D-BAG, daar zit een translatie in. Je hebt een perceeldata, kadastrale gegevens. Dat heeft ook een eigen geo-nulpunt. En je BIM-model, dat heeft een BIM-nulpunt. Je kunt je BIM-nulpunt herleiden van geo-nulpunten. Dat kan met 2D, 3D CAD, 2D CAD of met BIM. Maar dus de boodschap is, er zijn meerdere translaties voor meerdere datasets. Ik hoop dat je dit een interessante video vond en tot een andere keer.